Ook dit hier is Veenstra Infra Project Support weer sponsor van het Hoenekop Festival. En dat is al sinds 2016. Maar wat hebben we nou? Een tweede generatie die onder dik timmert. Want Jouke Veenstra, zijn zoon, is nou echt zijn eigen bedrijf begonnen. Vonk Bouwmaterieel. En ze ben specialiseren in het reviseren, repareren, verhuren en verkeerpje van bouwmachines. In de machine steken, dan gaat de bouw gewoon terug. Daar zorgt het Vonk Bouwmaterieel voor. Hij heet Jouke Veenstra van Veenstra Infra Project Support is al meer dan 20 jaar dwaande in de groen, water en wegenbouw. De handelswijze van Jouke is: zeggen wat je doet en doen wat je zegt. Check op vipsprojectorganisatie.nl voor die mooie projecten waar Jouke Veenstra zijn bijdrage aan leveren had. We zijn tegenwies met Vips Infra Project Support en nou ook Vonk Bouwmaterieel als sponsor van het Hoenekop Festival.